Wat heb je een fantastisch badpak aan. Ja, heb je die zo leuk? Ja. Ik zei vorige week, ik wil een gladiator outfit. Nou, ze hebben het zo elegant, een gladiator. Ik vind het zo mooi. Ik zou er zo mee uitgaan. Heel mooi, inderdaad. Dankjewel. Je hebt heel veel blauwe plekken. Is het allemaal wel waard? Weet je, ik doe alles om ervan te leren en ervan te groeien. Al dat grut kunnen mijn kinderen zijn. Dus op mijn leeftijd, om dan toch nog weer in shape te zijn. Weet je, voor zo'n programma. En een prestatie neer te zetten, ben ik heel trots op. Maar af en toe, dan kom ik thuis en dan denk ik, ja, there's no way back. Ja, ik kan niet terug. Als je eenmaal dat contract tekent en dan kom je erachter hoe zwaar het is. Ja, the show must go on. Dat heb je met vechten ook. Je moet gewoon verder. En dan... Ja, dan zet je gewoon jezelf eroverheen. Maar ik maakte een klapper gisteren. Ik ben dan nooit zo... Echt, ik kan het niet uitleggen. Maar ik dacht dat ik een ingewand gescheurd had. Zo hard viel ik. En echt, het zit make-up op mijn benen. Maar het is echt helemaal paars tot hier. Heftig. Heb je wel zin in de finale? Nou, met wedstrijden doe ik het altijd zo. Ik doe één wedstrijd tegelijk. Want meer kan ik niet handelen. Ik doe één sprong tegelijk, want meer handel ik niet. Dus wat er komt, komt er. En dan maak ik weer een reset in mijn hoofd. En dan kijk ik er weer naar. Nu kijk ik naar deze show en kom ik hier doorheen eerst. En dan zien we wel weer. Heel knap. Ja, succes en beterschap.